Ja, het is de tweede vrijdag van de maand en het is 12 uur geweest. Dus het is weer tijd voor het Geluid van Zuid. Het Geluid van Zuid, dat wordt vandaag weer uitgezonden vanuit buurthuis Ons Honk. En er zijn steeds meer mensen die het leuk vinden om erbij te zijn terwijl de uitzending wordt gemaakt. Dus dat geeft een gezellige drukte. Ik kan mezelf nog wel verstaanbaar maken hoor. Het is niet zo dat ze zo'n lawaai maken dat... Zo af en toe is er een beetje lawaai, dus u hoeft niet te denken, het ligt aan de verbinding, want de verbinding is uitstekend en daar zorgt altijd voor Willem Pas van RTV Apeldoorn. Het is een bijzondere uitzending vandaag, waarin we iets gaan vertellen over bijvoorbeeld duofietsen, over praten met je mond vol, over NL Doet, over de agenda, niet te vergeten. Maar het meest bijzondere eraan is toch wel dat we normaal altijd verzoekplaatjes draaien tussen de interviewtjes door. En dat is dit keer anders. Er wordt muziek verzorgd door, ik wil iedere keer zeggen Henny Vrienten, maar dat is geloof ik iemand anders. Henny Smit. En Henny Smit is hier met zijn gitaar. Kan je er even bij komen, Henny? Daar kan er wel een microfoontje bij, Willem. Mooi, ja, hartstikke goed. Dag Henny, goedemorgen. Goedemorgen. Jij vindt het leuk om vandaag, en wij vinden het in ieder geval heel erg leuk, om tussen de gesprekjes door voor een klein muziekje te zorgen. Ja, het verraste mij helemaal toen ik werd gevraagd. En ik mag gaan muziek maken. Sinds kort ben ik dan ook gepensioneerd. Oké. Toen ik thuis kwam, dan zei mijn vrouw van, wat ga je nou doen? Je gaat er niet in de stoel zitten. Ja, die maakte zich zorgen. Want we hadden al 10 geraniums. Ik zeg maar, daar ga je niet achter zitten. Wat voor kleur? Ja, allemaal rode, hè? Allemaal rode geraniums. Ja, allemaal rode, ja. PvdA, dus eigenlijk. Dus ik ben op zoek gegaan en ik kom zo via het vrijwilligerswerk kom ik bij Ons Honk terecht. Kijk aan, leuk. En daar heb ik heel veel leuk contact op gedaan. En, en zie hier het resultaat. Dus, hartstikke ik goed. Ik ga met jullie een stukje muziek spelen. Het is heel vrij simpel, hoor. Want zo beroeps ben ik ook weer niet, maar ik doe het graag. Hartstikke goed. Ja. Nou, we komen wat later in de uitzending komen we ook nog op het onderwerp. De maand maart is de maand van het bewegen. Daar kom je ook nog te sprake. Misschien halen we je dan weer even bij. In ieder geval, het is ontzettend leuk. We zijn heel blij met je aanwezigheid. En het repertoire sluit denk ik heel goed aan bij ons programma. Dat gaan we vandaag in ieder geval achteraf kunnen we zeggen van nou, dat was een succes. Ik denk het wel. Ik zou je willen vragen om maar gelijk met het eerste muzikaal intermezzo te beginnen. Ik zal het even kijken, ik zal het eventjes testen. Ja. Oké. Denk je dat ik nog wat vergeten? Ja, ik zeg altijd van wie ik ben en dan vervolgens wie jij bent. Maar begin jij vandaag eens. Je bent me net de slag voor, Erik. Maar anders had ik ongetwijfeld even gemeld dat ik er ook bij stond. Ja. Bij deze is dat dus gebeurd. Nou, Henny is bezig om zijn gitaar om te hangen en is zo te zien er helemaal klaar voor. Even inpluggen, Henny, hè. En wat is het eerste nummer dat we gaan horen? Het is een nacht van Guus Meeuwis. Oh, we beginnen met Guus Meeuwis. En dan hoop ik een beetje geluid te hebben. Ja, dat gaat ook goed. Vraagt op zijn met een sigaret. Het is 2 uur 's nachts en we liggen op bed in een hotel in de stad. Waar niemand ons hoort, waar niemand ons kent en niemand ons stoort op de vloer. Ligt een lege fles wijn en 2 stukken die van jou van mij kunnen zijn. Een schemering, de radio zacht en deze nacht heeft alles wat ik van. Het is een nacht die je normaal alleen in films ziet. Het is een nacht die wordt bezongen in het mooiste die. Het is een nacht waarvan ik dacht dat ik hem nooit beleven zou. Maar vannacht beleef ik hem met jou. Oh, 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 oh. Ik ben nog wakker en ik sta naar het plafond. En ik denk aan de dag dat ons leven begon. En zomaar er vandoor gaan met jou. En ik weet niet wat er is
eindigen zou. Nu lig ik hier in een wildvreemde stad en hebben net de nacht van ons leven gehad. Maar helaas, er komt weer licht door de ramen, wel voor ons de wereld. Vannacht heeft stil gestaan. Het is een nacht die je normaal alleen in films ziet. Het is een nacht die we zongen in het mooiste lied. Het is een nacht waarvan ik dacht dat ik hem nooit beleven zou. Maar vannacht beleef ik hem met jou. Oh, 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 oh. Maar het lied blijft slechts bij woorden. Het film is in scène gezet. En deze nacht met jou is leven zet. Het is een nacht die je normaal alleen in film ziet. Ja! Yeah! Het is een nacht die we bezongen in het mooiste lied. Het is een nacht waarvan ik dacht dat ik hem nooit beleven zou. Maar vannacht beleef ik hem met jou. En ik hou alleen nog maar van jou. En ik hou alleen nog maar van jou. Ja, geweldig. Succes. Dat gaan we vaker doen, denk ik. Leuk. Bij ons aan tafel is komen staan Gert List. En Gert List die gaat ons vertellen over duofietsen. Eigenlijk heb ik dat staan op mijn briefje. Ik weet wel iets meer ervan, maar misschien kun je het zelf net zo goed vertellen. Ja, het is zo dat in 2014 heeft de Goede Zorg, dat is een zorginstelling in Apeldoorn, die heeft besloten om een duofiets aan te schaffen voor de cliënten van de Goede Zorg. En daarbij dus het beweegbeleid van de Goede Zorg wat meer leven in te blazen. Mm-hmm. En daarvoor zijn natuurlijk een hoop vrijwilligers nodig. Je moet je voorstellen dat je verder zelf gezond bent, maar dat je dus de bewoners, de cliënten van de Goede Zorg, een leuke dagdeel kunt bezorgen. Het is of 's morgens of 's middags. En dan van eigenlijk de hele week door. En ik coördineer dan de aanvragen van de cliënt. Okay. En ik zorg dan dat er bij de cliënt een vrijwilliger voor de deur staat met de duofiets. En de duofiets, dat is niet een tandem? Nee, het woord zegt het al. Een tandem is een tandem en een duofiets is een duofiets. Ja, maar dan moet je heel... Een duofiets is naast elkaar. Daar zit je ook met z'n tweeën op. Maar okay. Een tandem zit je dus achter elkaar. Ja. En u moet zich voorstellen dat met een duofiets het evenwicht veel beter verdeeld is. Dat kan ik me voorstellen. Op een tandem zit je toch nog met twee wielen en een duofiets heeft drie wielen. Één wiel voor en twee wielen achter. En dan zit je naast elkaar. Ook de communicatie met elkaar is natuurlijk veel beter, omdat je dus wanneer je naast elkaar zit, de communicatie met de cliënt en de vrijwilliger veel beter tot stand komt dan wanneer je achter elkaar zit en dat je dus tegen een rug aanpraat. Ja, precies. En het trappen alle twee de mensen, als dat kan, of is er maar één die trapt? Nee, de mensen, het is de bedoeling dat dus beiden trappen, ook de cliënt, want het gaat om het bewegen van de cliënt. Daarvoor is die fiets ook aangeschaft. Juist. De hoofdzaak ligt dus op het bewegen. En natuurlijk zal het zijn dat een cliënt eens een keer zijn benen stilhoudt, maar de trapfrequentie is onafhankelijk van elkaar. Dus als de cliënt de benen stilhoudt, dan kan de vrijwilliger gewoon zelf fietsen. Houdt de vrijwilliger zijn benen stil. Dubbele energie. Maar... Dan kan dus de cliënt gewoon zelf fietsen. Okay. Alleen de cliënt heeft geen elektrische ondersteuning, maar de vrijwilliger wel. Oh, kijk aan. Nou, dat gun ik hem van harte. Dat lijkt me ook een goed plan. En maakt degene die zeg maar fietst, of degene die van jullie organisatie, maakt die uit waar ze naartoe gaan? Of heeft de cliënt daar inspraak in? De cliënt bepaalt. De cliënt bepaalt. Ja, de koning is, de klant is koning. De klant is koning. Het is zo dat dat altijd gaat in overleg. Ja. En over het algemeen genomen zijn dus dezelfde vrijwilliger met dezelfde cliënt. Mm-hmm. Dus ze spreken eigenlijk van tevoren al af, waar gaan we volgende week naartoe? Nou, dat kan zijn naar de oude omgeving waar meneer of mevrouw gewoond heeft. Ja, ja. Dat kan zijn dat ze nog eens keer door een oude buurtje willen fietsen. Kan zijn dat ze door het Oudebos willen fietsen. Kan zijn dat ze door Paleis het Loo willen fietsen. Door Paleis het Loo? Nou, de klant is koning, maar ja, om dan gelijk door het paleis te gaan fietsen... De ruimte is er wel.
Ja. Nee, maar het is altijd in onderling overleg. En ook de tijdstippen. Meestal gaan we 's morgens om 10 uur weg. En 's middags om 2 uur. Omdat dan de verzorging de nodige tijd heeft om dus de cliënt 's morgens reisvaardig te maken. Om dus met de fiets op pad te gaan. Ja. En dat is in de open lucht of is het er een dakje boven? Nee, dat is, het is geen tuk-tuk. Het is gewoon een duo fiets met open gebeuren. Ja. Net als met een gewone fiets. Zeg maar op de bok? Als het een, Goed. Zoiets zou je kunnen zeggen, ja. En wat het leuke is dat met name de cliënten dan de hele tijd niet gefietst hebben. Dat we altijd wel hebben graag willen doen. Mm-hmm. Maar door evenwichtstoornissen of een heup of een knie die niet meer zo goed wil. Ja, is genoeg en, te bedenken. De wind door de haren voelen. Dat is iets wat ik altijd maar als standaard gebruik. Ik denk dat Henny Smit en u denkt, hoe was ook alweer dat akkoordenschema van hoe sterk is de eenzame fietser of zo? Of, of bicycle, dat zou ook nog kunnen. Dat zou ook nog kunnen natuurlijk. Hè. En zo zijn er natuurlijk honderden liedjes die op een fiets van toepassing zijn. Ja, oh ja, echt waar? Ja, denk ik wel. Ja, maar ik ken er maar twee. Maar hij is deskundige. Dat is waar, ja. Maar hij is, en hij is bovendien Smit, dus dat. Dus hij kan ook de mensen betalen ervoor. Ja, ze betalen €2,50 per keer. Nou, dat mag geen. Dat is gewoon de hele ochtend of een hele middag. €2,50. Nou, geweldig. Ja. En het maakt niet uit of je nou een uurtje gaat fietsen of de hele ochtend. Het is gewoon €2,50 per keer. En die inkomsten die worden gebruikt dan om onderhoud te doen aan de fiets of reparatie. Kijk, je kunt je voorstellen dat de fiets die wordt gebruikt van maandag tot en met zaterdag en zondags ook nog wel eens. Zo. Nou goed, dat maakt nu dus veel kilometers. Ja, en dan slijt het dus wat harder dan wanneer het één keer in de week is. Ja, natuurlijk. Ja. En even uit nieuwsgierigheid, het maakt op zichzelf niet veel uit, maar gaat die fiets op het fietspad of op de rijweg? Nee, die fiets die blijft op het fietspad. Hij mag op de rijbaan, maar goed, dat promoten wij niet. En je moet je voorstellen, hier in de buurt Arnhemseweg. Ja, dat is gewoon veel te druk om daar mee op de rijbaan te rijden. En het is bovendien niet veilig. Maar we blijven altijd op het fietspad. De fiets is ongeveer 1,15 breed. Oh ja. Maar goed, in de fietspaden zijn over het algemeen, met name als er dubbel fietspad is, dan zijn ze breed genoeg. En de overige weggebruiker, het is heel opvallend dat die gewoon echt rekening houdt met de duofiets. Mm-hmm. Daar ruim omheen gaat fietsen. We hebben ook vergunning om in voetgangsdomeinen te fietsen, dus bijvoorbeeld op de Hoogstraat. Ja. En als dat dan eens een keer gebeurt, dan zie je dus net of de koningin eraan komt, dan gaan de mensen gewoon aan de kant, omdat het een duofiets is. Kijk eens naar, dat geeft een koninklijk gevoel. Ja, het heeft een bepaalde status. Ja, leuk, leuk. Nou, ik heb nog even, als ik dat mag vragen, want we hebben hier nu voor de microfoon en wordt nee zeggen wat lastiger. De maand maart is de maand van bewegen. Zou u mogen vragen om op deze woensdagen, of een ochtend of een middag, even een indruk te geven van hoe dat precies werkt? En om hier aanwezig te zijn met zo'n duo of iets? Nee, zeggen is heel erg moeilijk, zeg je net. Ik heb de maand maart al helemaal vol gepland. En ik zal aan degene vragen die dus op woensdag fietsen. We hebben dan woensdagmorgen een cliënt en woensdagmiddag een cliënt. Ik zal overleggen met degene die dus de vrijwilliger die dus op die woensdag fietst, of die is met de cliënt hier langs gaan fietsen. En dan kunnen jullie eens kijken wat de duurfiets is en hoe vreugdevol het allemaal is. Goed zo, nou dan hebben wij een deal in deze. André loopt een beetje op het programma vooruit, want er zijn inderdaad 4 woensdagmiddagen in maart gepland, want iedereen is met planning bezig, waarin wij hier vanuit ons honk extra aandacht aan bewegen gaan. Dus de mensen hoeven dan niet proefritjes te maken enzovoort, maar alleen al zo'n duofiets zien. Ja. En als er dan echt al alles besproken is, dan hangen we gewoon een paar foto's op van het bestaan van de duofiets en het mogelijkheid om jullie te bereiken. Nou, dat is hartstikke goed. De goede zorg is, ik zou zeggen, 24 uur per dag bereikbaar via de 0800-0604 nummer. Dat is de zorglijn. En als ik dan ook bij deze maar even gebruik mag maken om een oproep te doen voor vrijwilligers. Mensen die dus graag willen fietsen en die dus in de gelegenheid zijn om van hun spaarzame vrije tijd iets te geven aan de cliënt van de goede zorg, dan doe ik bij deze een oproep om zich te melden bij de zorglijn 0800-0604. Heel goed. En ze moeten goed de verkeersregels kennen. Ja, dat is, maar goed, dat is over het algemeen niet zo'n heel probleem met de mensen die. Als je vol in de maatschappij staat en je zit nog in de auto en de fiets, dan ken je de regels wel. Ja, dat is waar. Hartstikke mooi. Ik dank je hartelijk voor je uitleg en je aanbod.
En we zien je graag nog een keertje terug hoe het allemaal verloopt met je. Dankjewel. En het woord is weer aan Henny Smit met zijn volgende intermuzikaal intermezzo. Dankjewel. Somewhere between your heart and mine, there's a window that I can't see through. There's a wall so high it reaches the sky. Somewhere between me and you, somewhere between your heart and mine, there's a love I can't understand. It's there for a while and fades like a smile, and I'm left in the middle again. Somewhere between your heart and mine, there's a love I can't understand. It's there for a while and fades I like a smile, and I'm left in the middle again. Somewhere between your heart, there's a window and I can't see through. There's a wall so high when it sees the sky. Somewhere between me and you, somewhere between me and you, somewhere between me and you. Dank u wel. Ik denk, mijn microfoon doet het. Ja, doet hij het nog? Ja. Dit heette denk ik Somewhere Between Me and You. Ja. Somewhere Between. Nou, dat is, had weinig met fietsen te maken, maar het heeft wel veel met het volgende onderwerp van ons programmaatje te maken. Jullie doen, er zijn hier twee mensen aan tafel komen staan. Eén is Kelly Schellen. Jij bent Kelly Schellen. Ja, dat klopt. Ja, nou, gelukkig. Dat heb ik weer goed. Dan ben jij dus automatisch Judith Beren. Ja, dat klopt. En jullie doen alle twee een opleiding aan ROC Aventis. Ja. Heb ik ook goed? Ja, ik moet misschien aan één tegelijk wat vragen, want anders zeggen jullie steeds van, vraagt hij het nou aan mij of vraagt hij het nou aan mij? Dus jullie doen alle twee een opleiding. En hoe heet je opleiding? De helpende zorg en welzijn. Helpende zorg en welzijn. Ja. En daar hadden we ervaring mee, hier Zuidhoed samen. Omdat we hadden het Horenbeek College, wat op een gegeven moment stageplaatsen ook nodig had. Om de theorie is mooi en vaak ook ingewikkeld die je leert. Maar op een gegeven moment moet je toch ook iets, de praktijk, je moet het aan de lijve ondervinden hoe dat nou eigenlijk allemaal gaat. En zo zijn wij hier in dat stagegebeuren ook een beetje betrokken geraakt. En zijn er zelfs mensen die zijn stagebegeleider echt officieel geworden. En toen kwam ook ROC Aventis en die zeiden van, hé, dat zien we ook zitten. En hoe groot, en dan ga ik even eens naar Judith, hoeveel leerlingen zijn er voor die opleiding? Ongeveer, je hoeft het niet te... Dat zou ik niet echt weten. Nee, maar zijn jullie met 200 of met 20 of in de opleiding ROC Aventis? Nee, nee, geen idee. Nee, ik zou dat echt niet weten, nee. Nou, jij ook dus niet, Kelly? Nee, wel veel. Wel veel? Ja. Ja, nou ja, oké. Okay. Hoe lang duurt de opleiding? Sorry? Wij hebben er 10. Ja, oké. Okay. In de mensen die nu een stageplaats die gaan... Die nu momenteel op dit moment Maar in de opleiding weet je niet hoeveel... hoeveel nee, daar heb ik geen zin. Nee. En nou ben ik mijn volgende vraag kwijt. Zijn jullie al met de stage begonnen, Judith? We zijn 2 weken geleden begonnen. Oké. Okay. Doet deze microfoon het... ja, die doet het goed. 2 weken geleden begonnen. En hoe was dat? Was het de eerste keer dat je ook met de praktijk te maken kreeg? Ja, dit was de eerste keer dat we stage gingen lopen. Het was wel spannend, vond ik. Ja? Ja. Ja, want je gaat tot nu toe heb je alles samen gedaan, klassikaal en zo. En dan opeens moet je op jezelf...
Dan word je een beetje losgelaten. En denk je, wel, er kan me van alles afkomen. Gewoon dingen dat je denkt, wat nu? Maar dat gaat goed. Ja, ik vind het heel leuk. Ja? Kijk je met, want het is op woensdagen dat jullie dat doen? Of, nee, de maandag en de donderdag. De maandag en de donderdag. En dan komen jullie bij leden van Zuid Doet Samen. En die weten dan dat jullie gaan komen. En wat gebeurt er dan? Zeggen ze, nou, we hebben de afwas van 3 weken opgespaard, dus ga maar lekker afwassen. Nee, dat is het niet. Ze vragen of je wil stofzuigen, de badkamer wil doen en je gaat samen met spelletjes doen of gewoon kletsen, koffie drinken. Gewoon kletsen? Dat is een fijn beroep. Ja. Doe ik ook hier bij de radio. Ja. Nou, Kelly, jouw ervaring ook goed? Ja, mijn is ook goed. Ja? Ja. Wat vond je het leukste tot nu toe? Ja, het is nog maar 2 weken, maar het was in ieder geval, het was wel ontspannen, zeg maar. Ja, dat wel. Ik vond het kennismaken het leukste. Het kennismaken, ja. Ja, gewoon zo leer je mensen wel echt goed kennen. Ja. Dat vond ik wel superleuk. Oké. En nu natuurlijk het radioprogramma. Vond je natuurlijk ook ontzettend leuk. Ja, dat ook. Wel spannend. Ja, nou, ik vind het hartstikke goed. Hoe lang gaat stage duren? Ik blijf even bij Kelly. Bij ons op school 2 periodes. Ja. Ja, zo ongeveer 2 maanden, 3 maanden. Tot de zomervakantie, als ik het goed heb. Oké, zo, dat is een behoorlijk... Een traject van 1,5 jaar. Oké, kijk, André die is geloof ik ook een van de stagebegeleiders, hè? Ik mag het meedoen, ja. Hij is hartstikke goed. En André, misschien heb jij er ook nog wel een vraag die mij niet te binnen schiet. Nou, wat ik echt heel belangrijk vind om van jullie even te horen, deze vraag is aan beiden. Wat waren je eerste indrukken en wat heeft het met je gedaan? Het zijn over het algemeen even wat oudere mensen. Maar het zijn niet echt stille musjes, hè? Nee, dat niet. Ik vond het wel moeilijk om sommige mensen zo te zien. Ik vind het ook wel moeilijk om ermee te leven. Maar het was verder wel heel leuk bij de mensen zelf thuis. Ja, en je leert veel. En je leert veel. En wat leer je dan? Ja, hoe je die mensen eigenlijk bezig moet houden als je daar bent. Viel het je tegen in de eerste instantie dat je zag van, oh, deze mensen kunnen eigenlijk heel veel niet meer? Of kijk je daarna van, goh, wat kunnen deze mensen nog veel? Nou, ik vind dat ze nog zelf wel heel veel kunnen. Ja, en ze zijn best wel bewegelijk. En als ik dan iets doe, dan helpen ze ook gewoon met het schoonmaken. Ik doe het niet allemaal alleen. Nee, precies, want je kunt het, Erik, en dat weet jij ook als geen ander, je kunt het niet altijd aan de buitenkant zien wat de mensen hebben. Hè. Dat is wel duidelijk. Nou, en daar komen jullie dus nu om de hoek kijken, om daar in bij te springen. Te luisteren ook vooral, hè, naar de mensen, hè. Wat willen ze vertellen. Hun eigen verhaal, hun eigen regie. En dat is het leuke er ook weer van, Erik, dat ze na afloop hebben ze daar ook een evaluatie over. Iedere keer? Elke keer wordt er een evaluatie gedaan over de ochtend of de middag. Heel goed. Wat er heeft plaatsgevonden, wat de afspraken waren. En daar komt een stukje zelfreflectie bij. En een van jullie twee mag daar even op reageren. Zelfreflectie. Kun je dat nog omschrijven? Wat is zelfreflectie? Een beetje terugkijken. Krijg nou een beetje de lading van een overhoring nu eigenlijk. Nou nee, maar wat ik ermee bedoel is de plannen die ze van tevoren hebben bedacht, hè, om die ochtend te gaan doen. Ja. Wordt dus achteraf wordt er even bekeken daadwerkelijk is gebeurd of niet is gebeurd. En dat gaat dus over een langere periode. Heb ik het zo goed verteld, dames? Ja, dat klopt helemaal. Mooi. Nogmaals, ze doen het tot dusver ook met andere groeperingen die we hebben gehad. Fantastisch. En we hopen je dit nog in vele jaren lang vol te houden met in dit geval het ROC Aventis en natuurlijk het Hoornbeek College. Zijn we nog iets vergeten te vragen? Dat je, hey, ik had nou zo gerekend op die vraag of die vraag. En, waarom heeft hij nou niet gevraagd? Nee, volgens mij niet. Nee. Nou, dan gaan we Henny Smit vragen om weer een riedeltje op zijn gitaar uit te spelen en daar geweldig bij te zingen. Reuze bedankt, Judith. Graag gedaan. En reuze bedankt, Kelly. Tot de volgende keer en veel succes verder met de stage. En ik zeg, weer tot maandag. Ja, tot maandag. Tot maandag. Maar dames. Het mag ook eigenlijk best voor de geïnterviewde geklapt worden. Dat mag toch wel, Henny? Nee. Het hoeft toch niet alleen voor jou geklapt te worden? Nee. Ik ben heel dapper van die jonge dames. En heel goed. Ja. Ja. Zeker weten. Goed, ik ga even een nummer zingen van... misschien kennen we allemaal wel. Hij
hij was maar een clown. In het wit en het rood, hij was maar een clown. Maar nu is hij dood. Hij lachte en sprong in het felgele licht. Maar onder die lach zat een droevig gezicht. De herinnering blijft aan die clown met zijn lach. Hij heeft alles gegeven tot de laatste dag. Niemand kende de pijn van zijn stille verdriet. Want er was op het einde niemand die hij verliet. Hij woonde alleen in een wagen van hout. Hij was maar een clown. En zo werd hij oud. Zijn hoed was te klein en zijn schoenen te groot. Ach, hij was maar een clown. Maar nu is hij dood. De herinnering blijft aan die clown met zijn lach. Hij heeft alles gegeven tot de laatste dag. Niemand kende de pijn van zijn stille verdriet. Want er was op het einde niemand die hij verliet. Op een avond hij viel, net als elke keer. Het publiek lachte luid, maar voor hem was het uit. Hij was maar een clown, in wit en in rood. Ach, hij was maar een clown, maar nu is hij dood. De herinnering blijft aan die clown met zijn lach. Hij heeft alles gegeven tot de laatste dag. Niemand kende de pijn van zijn stille verdriet. Want er was op het einde niemand die hij verliet. De herinnering blijft aan die clown met zijn lach. Hij heeft alles gegeven tot de laatste dag. Niemand kende de pijn van zijn stille verdriet. Want er was op het einde niemand die hij verliet. Beetje triest. Nummer, hoor. Ja, ja, dat hadden we niet afgesproken volgens mij. Nee. Of nou ja. Het kwam uit mijn hart, hè? Oh, dan is het goed. Dan is het goed. Zolang het uit je hart komt, is niks verkeerd. Heel goed. Bij ons aan tafel is komen staan Lieke Lagerwij. Goedemiddag. Hallo, Lieke. En Lieke Lagerwij die staat hier aan tafel omdat je te maken hebt met NL Doet. Dat klopt. En NL kennen we allemaal achter op de auto. Ja. Daar staat NL, dus dat heeft Nederland te maken of betekent het wat anders? Nee, het staat voor Nederland inderdaad. Voor Nederland, heel okay. Nederland doet. Heel Nederland doet. Heel zo. Nederland doet, het is een landelijke actie. Aan. Ja. Kijk eens aan. En jij organiseert het voor hier in Apeldoorn of hier in Zuid? Of, nee, heel klein voor de tuintjes bij ons honk. Oh, nou daar hebben wij heel veel mee te maken. Ja, dat ja. Klopt. Ja. Wat gaat er gebeuren? Vanuit de Brede School Zuid hebben we hier elk jaar het tuintjesproject. Dat is een project voor kinderen. Dus kinderen van de scholen hier uit dit buurtje, uit deze buurtje kunnen daaraan meedoen. En vanaf eind maart tot oktober zijn we dan met een groep kinderen in de tuin bezig om van alles te laten groeien en bloeien. En natuurlijk mee te nemen om op te eten. Zo. Maar voordat we daar kunnen beginnen... Wat moet je dan aan denken? Wat kan er meegenomen worden? Sla, boontjes, okay. Wortels, uien. Bietjes? Bietjes bijvoorbeeld. Ja, ja, die doen het niet altijd even goed. Nee, maar die dingen proberen die in de grond, we ook. Ja, okay. Boerenkool, spruitjes. Ja. Worteltjes? Dus noem nee. Maar op. In de grond is moeilijk, hè? Nee hoor, dat wortels lukt wel goed. En pompoenen bijvoorbeeld, die scoren ook elk jaar behoorlijk hoog. Kijk eens en dan, aan. Sluiten we het aan het eind ook af met een keer koken met elkaar. Met de opbrengst uit de tuin hier leuk. In het buurthuis zelf. Wat leuk. Ja. Ja. Maar goed, voordat we daarmee kunnen starten, moet de tuin natuurlijk weer klaargemaakt worden. Ja. Onkruidvrij, dat is voor de kinderen wel zo fijn om mee te beginnen. Anders dan hebben ze al een hele grote klus voordat ze ook maar iets kunnen zaaien. Ja. En dat doen we dan altijd met NL Doet in maart.
En daarvoor vragen we uiteraard via het Oranje Fonds een aantal mensen uit de buurt of uit Apeldoorn die daarbij kunnen helpen. De tuin omspitten, klaarmaken, maar ook de schuur leeghalen en schoonmaken waar alle gereedschappen opgeslagen staan. En het gereedschappen zijn spades, batsen, harken, schoffels, kleine schepjes, kleine harkjes, de kruiwagen. Alles wat we daarbij gebruiken inderdaad in de tuin. Ja. Dat moet even schoongemaakt worden. De schuur weer even netjes, zodat alles goed opgeborgen kan worden. Ja. En we ook daar goed gebruik van kunnen maken. En wanneer gaat het gebeuren? Dat doen we op zaterdag 12 maart. Dus volgens mij... Over een paar weken al, ja. Dat is heel snel. Het is morgen, toch? Nee, morgen is het nu nog maar 12 februari vandaag. Oh, goed dat je me corrigeert. Tijd, ja. Ik denk, dat wordt kort dag. Nee, gelukkig niet. Heb ik ook nog even tijd om. Ja, maar was ook een verkeerde voorzet hoor, Erik. Nee. Sorry. Nou, gelukkig. Hebben jullie genoeg vrijwilligers? Er zijn er al wel een paar die zich gemeld hebben, maar we kunnen er altijd meer gebruiken. En wat ik ook aangevraagd heb, is een budget om de schuur op te knappen, want het dak is nodig aan vervanging toe. Lekt. Dus als er mensen zijn met dat nog net niet, maar het gaat lekker. Het gaat binnenkort zeker lekker als het zo doorgaat. Dus mensen die handig zijn met een hamer en spijkers, die zijn ook van harte uitgenodigd om te komen om ons te helpen om dat dak weer te vernieuwen. Nou, dit, en je doet dat niet voor de eerste keer. Dat is al meerdere keren, is dat meerdere jaren. Het tuintjesproject draait al meer dan 25 jaar. Ik denk meer dan 25 jaar? Ja. Ook via NL Doet? Dat niet. Het is gewoon gestart als een activiteit van het buurthuis, een kinderactiviteit. Mm-hmm. Okay. En later is dat dan opgegaan in de Brede School Zuid. Ja. Dus ons honk werd een samenwerkingspartner binnen die Brede School. Ja. En het NL Doet dat, dus gebruik ik nu de laatste drie, vier jaar, om ook buurtbewoners erbij te betrekken. Dat is gewoon ook leuk om die in die tuin te krijgen en een beetje te volgen wat er gebeurt, ook met de kinderen samen. Dus soms als er iets over is, dan brengen we dat ook wel eens de buurt rond. Hier kunnen jullie wat eten. Ik woon ook in de buurt, ik hou me aanbevolen. Oké. Okay. Ja, een paar straten verder. Ja, dat is goed. En dan komt soms dan booming uit de grond, weet je, dan heb je 20 kropjes. Nee, ja, ik begrijp het allemaal tegelijk natuurlijk. Ja, het staat of stil of het is opeens, holle stilstaan. Dan delen we wel eens wat uit in de buurt. Zijn de directe buurtgenoten, zijn die al op de hoogte van de bezigheden met het tuintje? Nog niet. Er gaat een vaaier de buurt rond. Ja, zeker. Dat de mensen ook uitgenodigd worden om even te komen kijken of om mee te helpen. Ja, want dat is wel leuk om de juiste buurten dan te betrekken. Ja. Dat is ook de insteek een beetje van Zuid doet samen. Hè? Ja, dus precies. In die zin komt dat mooi overeen. Het grappige was, toen ik het een paar jaar terug voor het eerst organiseerde, was er een man hier uit de overkant van het buurthuis en die zei, 25 jaar geleden was mijn zoon een van de eerste deelnemers aan het project. Kijk. Dus dat was wel heel erg leuk om die Nou, mag meneer het zelf mee gaan doen. Als Dus als we de eerste... Hij hele dag heeft hij mee geholpen. Als je de eerste over de dam hebt, dan volgen we graag meer. Klopt. Dus dat is mooi. Lieke, ik val je even in de reden. Ja, mag. We hadden het niet ingestudeerd, dus nooit. Die vraag maar jij, stellen die vraag maar jij. Maar je had het al een paar keer over kinderen, die dan in de tuintjes gaan werken. Dat klopt. Hoe oud zijn de kinderen ongeveer? Die zitten in groep 5 tot en met 8, dus die zijn tussen de 8 en de 12 jaar. Oké, mooie leeftijd. Ja, zeker. Ja. En dan zijn het ook kinderen die ook thuis een tuin hebben? Dat hoeft helemaal niet. Nee, ze geven zich op via de Brede School. Het is natuurlijk juist leuk om kinderen die misschien thuis geen tuin hebben, om dat te doen. Aan de andere kant, als ze thuis wel een tuin hebben, dan kunnen ze het thuis ook een stukje tuin opeisen. Want meestal hebben papa en mama te zeggen over de tuin. Nee, ik mocht vroeger altijd met sterkers mijn naam in de grond zaaien. Ja, leuk. Ja. Lach niet. Nee, ik was heel serieus. Ik denk, mooi. Ik kan nog opeten ook. Ja, sorry. Met Sinterklaas krijg je een chocoladeletter om op te eten. En in de zomer sterkers. En dan stond er Erik. Ja, dan stond er Erik. Dat deugt niet. Dat kon ik zaaien in de aarde. Ja, dat is heel erg leuk. Het is heel erg boeiend hoor. Ik bedoel, er zijn kinderen die niet weten dat melk uit een koe komt. Maar er zijn er genoeg kinderen die weten... uit de tuin. Precies. Toch? Ja, dat is heel mooi juist. Ja, hartstikke goed. Dus nog educatief ook. Educatief, ja, het is vormend. Absoluut, zeker. Ja, geloof ik ook. Maar NL Doet gaat niet zozeer over zaaien en oogsten. Maar het gaat meer om de omstandigheden te creëren. De voorbereidingen, ja. Nou, klopt. Hartstikke goed. Als mensen zich willen opgeven als vrijwilliger, dan kunnen ze, neem ik aan, bij jou terecht. Ja, zeker. Dat kan via e-mail. Dus l.lagerwij@stimens.nl. En Lagerwij schrijf je als? Schrijf je op het eind met W-E-Y. Kijk, dat is heel makkelijk voor de radio en mensen die nou niet met een pen klaar zijn. Maar ze kunnen altijd contact opnemen met Zuid Doet Samen. Met Zuid Doet Samen inderdaad, daar heb ik ook contact. En of via Stimens kan het ook. En dan zorgen wij, of via Stimens, en dan zorgen wij dat het bij jou terechtkomt. Ja, helemaal goed. Dan zorgen wij dat je nog genoeg werk hebt voordat het zover is.
Genoeg werk is er zeker. Ja, ja. Nou, ik wil je ontzettend veel succes wensen. Of ben ik nog heel wat vergeten, André? Nou, je hebt nog niet gevraagd of we uitgenodigd worden op zo'n etentje, als dat eventueel uit eigen baan komt. Nee, dat heb ik nog niet gevraagd, want zo ben ik niet. Omdat, Nou, ik ben wel zo brutaal. Dus, bij als deze er genoeg is, dan van harte welkom hoor, zeker. Wij horen als je maar wel tijd weet, want soms hebben we wel wat aanvulling uit de winkel nodig. Nou, dan doen wij ook mee. Nou, helemaal super. Dankjewel. Jullie ook bedankt. Reuze bedankt. Dank. En dan gaan we nu natuurlijk weer naar Henny Smit, want die heeft alvast wat bedacht om te gaan spelen. Jazeker, jazeker. Een heel mooi nummer van Benny Nijman. Van Benny Nijman. Benny. Oké. Vergeten, hoe zou ik jou kunnen vergeten? De jaren zijn voorbij gegleden, voorgoed verdwenen in het zijn. En dromen, ik zal wel altijd blijven dromen. Mijn hoop is al de tijd ontkomen, het is gewoon verleden tijd. Luister ik jouw naam nog, hoor ik steeds je stem. Ik zie je levensgroot hier staan nog, omdat ik niets vergeten ben. Waarom ruik ik steeds jouw geur nog, als je bij me bent? Wat is er toen met mij gebeurd toch? Ach, had ik jou maar nooit gekend. Mijn leven, het gaat gewoon zijn gang, mijn leven. Maar soms verlang ik toch heel even, verlang even weer naar jou. Verloren, ik heb de moed nog nooit verloren. Wij wisten beiden van tevoren dat in het eeuwig duren zou. Waarom fluister ik jouw naam nog? Hoor ik steeds jouw stem? Ik zie je levensrood die staan nog, omdat ik niets vergeten ben. Waarom ruik ik steeds jouw geur nog, als je bij me bent? Wat is er toen met mij gebeurd toch? Ach, had ik jou maar nooit gekend. Waarom fluister ik jouw naam nog, hoor ik steeds jouw stem? Ik zie je levensrood hier staan nog, omdat ik niets vergeten ben. Waarom ruik ik steeds jouw geur, als je bij me bent? Wat is er toen met mij gebeurd toch? Ach, had ik jou maar nooit gekend. Was dat een kort nummer? Dat was een heel gevoelig nummer. Oh, gevoelig was het zeker, ja, ja. Gevoelig kan niet lang genoeg duren. Maar wat ook niet lang genoeg kan duren, is de agenda. Dat wil zeggen, we moeten juist een beetje snel door de agenda. Want ja, we hebben nog een paar. Ja, nou, het kwam al een paar keer kort ter sprake. De maand maart is uitgeroepen door Zuid Doet Samen tot de maand van het bewegen. Daarover komt heel binnenkort bij alle leden komt de nieuwsbrief. Daar staat uitvoerige informatie over de maand van het bewegen te lezen. Kijk eens aan, hij gaat het helemaal voor mijn neus houden. Maar in ieder geval gaat het om vier woensdagmiddagen in de maand maart. En dat is steeds van 14:30 tot 16:00 hier in ons honk aan de Sperwelaan nummer 18. Opgeven is niet nodig. De prijs is er niet, het is gratis. En het gaat over 2 maart gaan we volksdansen.
Woensdag 9 maart gaan we gezond in beweging met een hele echte fysiotherapeut. Sylvia, die zorgt op de woensdag daarna voor sportief bewegen, maar toch geen spierpijn achteraf. En de woensdagmiddag 23 maart, die houden we voor de, hoe heet dat mooi, de apotheose, de climax met disco, oudere disco met Henny Smit. En Henny Smit heeft u inmiddels in deze uitzending al gehoord. En het is nu leuk luisteren, maar straks moet je erbij bij gaan bewegen. Dus houd daar rekening mee. Ja, het wordt hier al voorgedaan in ons honk. Nou, dat is goede verwachtingen. Verder, we hebben het net gehad met Lieke Lagerwij over de maand maart NL Doet. En opgeven bij Lieke Lagerwij als je denkt van hoe moet het ook alweer, hoe spel je die ingewikkelde naam ook alweer. Neem gewoon even contact op met Zuid Doet Samen en wij lussen door. De inloopochtend op de woensdagen, die zijn heel populair, zowel op dinsdagen en woensdagen. En de woensdagen, daar wordt op ons honk nu voortaan ook voor een warme maaltijd gezorgd, als je dat wilt. Mensen kunnen zich daarvoor opgeven. Kosten bedragen slechts €4. En het is, ik zou haast zeggen, succesverzekerd. Even kijken, we gaan dan alweer gelijk een maandje verder. 17 april, 17 april, dus op een zondag, treden hier op de Noisy Neighbors, oftewel de luidruchtige buren. Dat doen ze om 14:15, 14:15 en 16:45. En gaat Zuid Doet Samen nou ook al in de muziek verder. Voorlopig hebben we aan Henny Smit zeker genoeg. Maar in het kader van cultuur bij je buurt is het zeer de moeite waard om die zondag alvast in je agenda te zetten. En dan zeggen we, als je een leuke middaguitstap wil hebben om naar die optredens toe te komen. Ik denk dat ik dan door de agenda heen ben. Nog één puntje, de menuservice van de Arnhemse Weg. Oh ja. De eigenaar daarvan die komt ook het een en ander vertellen dat het niet alleen maar een prakje klaarmaken is en bezorgen, maar er komt veel meer bij kijken. En daar komt hij over vertellen. En wanneer? Dat is ook de volgende uitzending van ons. Dat is de tweede vrijdag van maart. Ja, en dat is vrijdag 11 maart. Oké, Henny Smit gaan we vragen of hij nog iets in zijn mars heeft, hij dat? Of in zijn... Zeker. Ja, mooi. Aan jou. Dan gaan we dan. S'avonds laat jij mij alleen. Er telt niemand om mij heen. Rook mijn laatste sigaret. Dan ga ik alleen naar bed. Mijn gedachten doen zo'n pijn. Waar zou jij vandaag nou zijn? Het is al 2 uur in de nacht en ik hier op je wacht. Jij denkt maar dat je alles mag van mij. Ik zit hier in een kooi en jij bent vrij. Wat ben ik toch stom dat jij maar wacht. Ja, wachten doe ik steeds de hele nacht. Jij denkt maar dat je alles mag van mij. Maar dat is na vannacht al goed voorbij. Een leugen heeft gewonnen van de trouw. Wat ben jij voor een vrouw? Ik kijk doelloos naar de hand. Wacht op je voetstap in de gang. Een kloppend geluid en stil verdriet. Wat ik voel, begrijp je niet. Heb ik soms iets fout gedaan? Kunnen wij zo verder gaan? Het is of jij me iets verwijt. Ik ben zo in onzekerheid. Daar gaan we met z'n allen dan. Jij denkt maar dat je alles mag van mij. Ik zit hier in een kooi en jij bent vrij. Wat ben ik toch stom dat ik maar wacht. Ja, wachten doe ik steeds de hele nacht. Jij denkt maar dat je alles mag
horen van de trouw. Wat ben jij voor een vrouw? Ja. Nou, het, ik kan u verzekeren, de sfeer komt er wel in op deze manier met Henny. Maar we moeten ook nog even serieus blijven. Tenminste, serieus is het misschien helemaal niet zo dat erg serieus. Gaan we zeker proberen. Aan tafel, we gaan het wel proberen serieus te houden, maar op zichzelf is het niet een heel zwaar onderwerp. Zeker niet, zeker niet. Bij ons aan tafel is komen staan Leandro Bosman. Klopt. En jij bent van Vogelnest. Ja. Leger des Heils ook? Ja, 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 officieel van Leger des Heils. Ja. En jullie zijn begonnen met een bijzonder gespreksgroep. Ja, klopt. En het is... Ja, wij zijn begonnen met praten met je mond vol. Praten met je mond vol? Ja, dat was dat echt de bedoeling? Dat was zeker de bedoeling. Dus daar hebben we heel bewust voor gekozen. En het is een gespreksgroep op de dinsdagochtend van 9 tot 11. En... we beginnen met ontbijt. Dus het is een gespreksgroep wat begint met ontbijt. Dus vandaar ook praten met je mond vol. Oh, oké. Okay. Ja. Kijk. Ja, kijk, nou valt het kwartje. U snapt hem, oké. Okay. Ja. Dus, en die gespreksgroep is voor mensen in Zuid. Het is een vogelnest. En ja, dan gaan we met elkaar in gesprek over verschillende onderwerpen. Actualiteiten, onderwerpen die spelen in de maatschappij. En die bespreken, maar het kan ook over zingeving gaan. Het kan ook over het privé gaan. Het is gewoon heel laagdrempelig. Dus zo zijn we met elkaar in gesprek. En hartelijk. Jullie zorgen dus voor een reden om er naartoe te gaan. Dat is dat kan het ontbijt zijn. Ja. Het schijnt dat mensen nog alles de neiging hebben om dat uit gemakzucht over te slaan, het ontbijt. En zeggen van, klopt. Kan ook wel zonder. Ja, klopt. Huh? En het, ja, en dat is een heel goed punt wat u aangeeft, want veel mensen die hebben geen goede dagstructuur en het is juist belangrijk om die dagstructuur vast te houden. En in onze wijk, Zuid, is dat nog wel een thema. Dus dat proberen we ook neer te zetten, dat mensen komen ontbijten en dat mensen met elkaar in gesprek gaan. Dat vinden we ook heel erg belangrijk. Nou, het wordt mij steeds helderder waarom het praten met je mond vol. Ja. Want het werd er bij ons thuis vroeger, nou is het al niet eruit geslagen. Bijna, maar wel bestraft. Maar wel bestraft, ja. Duidelijk. Nee, maar ik begrijp het nu helemaal. Ja. En de mensen, neem ik aan, die betalen daar wat voor? Ja, de mensen die betalen daar wel voor. Ze betalen 1 euro voor de koffie en thee. En 1 euro voor het ontbijt. Okay. Dus in totaal 2 euro. Geweldig. Dus het valt mee. En dat is iedere dag? Dat is iedere dinsdag. Iedere dinsdag in het Vogelnest? Ja, iedere dinsdag van 9 tot 11. Iedere dinsdag, 9 tot 11, Vogelnest. Ja. En het Vogelnest is, de adres van het Vogelnest is... Het Spreeuwenweg 1A. Je kijkt er even bedenkelijk bij. Ja, ik moest even goed nadenken, want Sperwerweg en Spreeuwenweg. Ja, Sperwerlaan en Spreeuwenweg. Ik stond vanmorgen bijna op een verkeerde adres, maar goed. Ja. Dat even terzijde. Oké, okay, nee, daar zijn we dan uit. Ja. Iedereen is welkom, hè? En het is, ja, het is gewoon, iedereen is welkom. Het is ook gewoon heel laagdrempelig. Er zijn verder geen verplichtingen. Het is wel prettig als je aanmeldt. Dat kan via de mail op Leandro Bosman. Leandro.Bosman@leegdezels.nl of stuur even een sms naar 06-104-737-44. Oei, nou dan moesten de mensen weer klaarzitten met de pen en de bloknoot. Ze kunnen terugluisteren. Ze kunnen terugluisteren, inderdaad. Dat is ook leuk voor RTL Apeldoorn, dat we dat nog even... RTL Apeldoorn, dat zeg ik verkeerd. RTV. Laten we het RTV houden. Klinkt wel goed. Dat je inderdaad het programma kunt terugluisteren. En mocht je het nou toch wel geïnteresseerd zijn om een keer voor praten met je mond vol voor het ontbijt naar het Vogelnest toe te gaan, maar toch even de contactgegevens vergeten zijn, neem een contact op met Zuid Doet Samen. Zeker. En dan komt het allemaal goed. Ja. Leandro, reuze bedankt. Hartstikke leuk. We gaan Henny er weer bij roepen. Lijkt me goed. Heel bedankt. Ja. De avond ontvalt op de straten en pleinen, de gouden zon zakt in de stad. En mensen die moe in hun huizen verdwijnen, ze hebben de dag weer gehad. De neonreclame die knippert langs ramen, het mot regent zachtjes op straat. De stad lijkt gestorven, toch klinkt er muziek uit de deur die nog bij het open staat. Daar in dat kleine café aan de haven, daar zijn de mensen
gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven, daar telt je geld op wie je bent, niet meer mee. De toog is van koper, toch ligt er geen loper. De voetbalclub hangt aan de muur. De trekkers die maakt meer lawaai dan jukebox. Een pilsje is daar niet duur. Een mens is daar mensrijk of warm, het is daar warm. Geen monsieur of madame, maar wc. Het glas is gespoeld in het helderste water. Daar is hier een heel goed café, ja. Daar in dat kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven. Daar telt je geld of wie je bent, niet meer mee. De wereldproblemen die zijn tussen twee. Ik ga er tussendoor praten. Ik schaam me, maar ik ga je wegpraten. Wij zijn aan het einde gekomen van het programma. We gaan afsluiten met te zeggen dat op de volgende uitzending is op vrijdag 11 maart. En natuurlijk zijn er dan één gast is al verteld. Iemand van de Minuutsers. En we zijn hier allemaal blij. We hopen u volgende en tot de volgende keer. Je kunt gewoon doorpraten. Ik kan gewoon doorpraten, hoor ik nu. Nou, het begint nu echt heel gezellig te worden hier. Met meeklappen, meezingen. En dat is volgende maand is dat weer zo. U bent altijd welkom. Tweede vrijdag van iedere maand. Tussen 12 en 1 in ons honk. Nu gaat de rock erin. Een fijn weekend allemaal. En ik, het is... een leuk einde. Ik wil alle deelnemers ontzettend bedanken voor hun bijdrage aan dit programma. In het bijzonder Willem Pas, RTV Apeldoorn, André van der Nat en alle buurtassistenten die het voorwerk hebben gedaan. En natuurlijk de mensen aan tafel. Reuze bedankt en graag tot de volgende keer. En een fijn weekend. Everywhere I go, over land and over the sea, you can always hear my singing this song. Will show me the way to go home. Gaan we allemaal mee zingen? La ba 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 ba